Voor jij is dit wel een hele bijzondere jiri, want hoe oud ben je nou worden? 2. 8. Ook 12. 12, 8? 8. 8. En waarom is dit voor je zo'n bijzondere jiri? Want ik ben ook jiri, ik ben jiri op 30 juni. Maar voor je is het wel heel speciaal. Kun je mij uitleggen waarom? Omdat we tweeling binnen en En wat is dat eigenlijk, skrikkelier? een bijzondere dag. Want soms is skrikkelieren net, want dan ben we op 28. 28 februari heet je. Ja, we zijn zo hartstikke op 28 februari heet je toch, hè? Ja, ja. Wij winnen op de jetje van Jelke Jeltje en binnen tikt zo'n dwang. En voelt je het nou ook een beetje als een speciale dag voor je? Ja. Want we mochten elke vriendinnetjes. Je moet hem maar gauw weer even draven, want ze komen er ook alweer om. En krijgen we alle jaren wel een cadeautje of krijgen we hier in de 4 hier een cadeautje? Ja, ik ben vrouw hier. Te snel. Hier is bezig het bowlstoernooi, het Noordelijke Kampioenschap. En wat is dat, bowls? Bowls, dat is een concentratiesport. De spelregels die binnen haast gelijk als je de boel. Maar met je de boel wordt er meer met de bal gooit en hier wordt meer met de bal rollen. Dus het is een heel andere techniek. Nou, ik heb de hele tijd het gevoel dat die bal van de mat afgaat. Hoe kan dat? Dat komt omdat wij naar de kanta spelen. We spelen naar de kanta omdat in die bal er zit een curve in. Dus wanneer we dus die kant uitspelen, dan gaat die bal maar een curve naar het witte baltje. Kijken. Even zien. Die twee, hè? En deze? Het is echt een grijze golf zo'n beetje hier. Maar ja, de jongeren kennen er zich maar van. Want in Engeland wordt het beoefend door een heel soort jongeren. Het mooie van deze sport is, het is een rustige sport. Een concentratiesport. En we hebben na je tijd in de kantine altijd een hoop rol. Maar als we de wedstrijd spelen, dan moet je je concentreren. Want je bent er samen uit vanzelf. Nou, zeg ik haast iedereen in een wit pakje. Waarom is dat? Nou, dat is het uniform eigenlijk van de bowls hier. Dus die man met die zwarte broek, dat kan eigenlijk net? Nou, eigenlijk net, nee. Heb je er wel eens wat van zei? Jawel. Wat zei je dan? Ja,
Ja, dan krijg je in de was. Maar in ieder geval, het jas zat te wezen, je moet eigenlijk in het wit wezen. Ja, kijk eens, Dick. Ja, die. Ja. Ja. Zijn te Ja, deze. Nou zijn het er 4 man. Nou, Ja. gefeliciteerd. Ja, bedankt. Gefeliciteerd. Dank je wel. Jan, Hoi. gefeliciteerd jongen. Ja, oké. Het is gelukt. Ja. Jo, hij won. Ja, Maar hoe volle? maar nog een fjouwer. Jo, glunner iedere roer. Ja, zeker. Dat is altijd alleen belangrijk weer, hè?